Nog een bijzonder goedemorgen de luisteraars, nog een goedemorgen toegewenst. U staat nog steeds verbonden met het signaal van de Vrije Piraten, jongens, met de kerst- en oudejaarsmarathon. Elke keer vinden we het altijd prachtig mooi om bij de Vrije Piraten te draaien. Het is altijd een groot succes. En ja, de collega's om die heen, de Studio 28, de Berkers Vellemhuis. En ja, we maken er een heel mooi programma van. Alleen helaas is dit hier wel een beetje oors, maar de corona, dus die maakt er wel een beetje om denken. We kunnen maar zitten beiden draaien, zeg maar. Ja, dat is gewoon moeilijk. En, maar ja, we proberen toch wel een mooi programma van de meisjes. Ja. Ik ging geen meisjes mee komen in de studio. We hebben een geheime locatie, want er zijn altijd wel mensen die willen graag even komen, even zien hoe dat je werkt. Maar ja, helaas kennen dat hier net. Er komen steeds meer luisteraars bij, dus het wordt steeds groter met radiomeisjes. Nou ja, we hebben helaas geen feesthonden hier. Maar qua reacties is er nog volle meer worden als vorig jaar. Ja. We zitten gemiddeld op een dag tegen 1000 verzoekjes, 1500 verzoekjes ongeveer. Dus ja, er zijn mensen die reageren wel. En ik op onze eigen WhatsApp-nummer altijd de reacties, dus het is geweldig mooi daar. Dus, piekenvel eigenlijk, ja. We gaan nog wel een aantal activiteiten op de planning staan. De vastjacht natuurlijk. En dat wie normaal gesproken wie dat de meesten die kunnen ziek om de vast. Nou, dat is dit hier rechthoors. En we gaan nu ze kijken gewoon in de oude zitmilieu, dus hoe is net apart uit de oude weide gaan uit. Dus dat is echt vanwege de coronamaatregelen en ja, zulke dingen. En we gaan natuurlijk ook de pubquiz vanzelfs. En ja, er zijn meer dan 600 mensen die gaan opdoen voor de pubquiz. En dat is natuurlijk een groot succes. Zoek de Schat is gewoon een grote activiteit van de Vrije Piraten. Ja, dat is gewoon heel veel mensen komen daarop aan. Ja, we zien natuurlijk een heel grote oplossing daarvoor. Omdat er zoveel mensen zijn die wil mij door en we zitten natuurlijk met de corona. Ja, we zien er altijd even nog een oplossing voor, maar het is net zeker dat het er ook wordt, dus het is al afwachten. Vinyl. Het is het mooiste wat er is met draaien. Ja, we zijn nu even met de computer bezig, maar we doen gewoon een stukje vinyl draaien vanzelf. En dat is gewoon prachtig mooi om dat te doen. En we zijn er ook bezig met collecties, ontsparingen en ontkeepjen. Het mooiste vind ik gewoon echt de muziek draaien. Dat is gewoon het mooiste wat er is.